Doe zus, dat is een Limburgerbus. Doe zus, dat is een Limburgerbus. Als ze mij kunt verstaan. Als ze weet hoe het te beleven is. En als ze weet wat plezier maken is. Nee, dat moet zeuren. Ja, wat nou? Doe zus, dat is een Limburgerbus. Als ze hiervan hield. En hiervan. Als ze hier wil blijven. Emiel! Doe zus Limburg. Dan moet ik allemaal aanheuren. De kustig, de 17 gaat. Oh, buiten gevecht. Doe zus, zichzelf.